Goeiedag, ik ben Kees Boot. Ik ben acteur. Ik ben 50 jaar. Ik woon in Amsterdam. Ik heb twee kinderen, waarvan je er eentje hier achter mij ziet. Dat is Oscar. En ik geef nu ook zijn hele klasles. En jullie zijn nu met z'n 700, dus dat is heel gezellig. En ik ga het met jullie. Ze hebben mij gevraagd dat ik jullie iets wilde vertellen over wat acteren is. En jullie kunnen dus vragen stellen aan mij. Daar reageer ik dan weer op. Zo heb ik hier allemaal heel veel. Isis zie ik al. Raaf, Enzo, hoi. Hoe lang bent u al acteur? Daar ga ik zo meteen over hebben. Ik ben blij u te zien. Nou, Hadjar, wat fijn. Ik vind ook heel blij om jou te zien. Of is het Hadjar? Dat vind ik altijd moeilijk. Hi, hoi, hi. Ik hoor u niet. U hoort me niet. Dan moet je hem iets harder zetten, denk ik. Want hij staat wel aan. Ja hoor. Hey, ik ben er. Goedemorgen allemaal. Hi. Dag. Het geluid werkt niet. Is dat echt zo? Nee, kijk, het is een zwart scherm. Het geluid werkt niet, hoor ik hier. Dat is heel gek. Kan iemand mij zeggen als het geluid er wel werkt? Dan dat, bij mij werkt het wel. Dat zou fijn zijn. Bij mij zit het. Oké. Dat is heel gek. Het geluid moet het wel doen, anders dan is het heel raar natuurlijk. Dan wordt het een hele rare. Ja, gaat goed. Ah, goed. Zo, mooi zo. Nou, vind je kaas lekker? Dat is een hele rare vraag. Daar ga ik het later over hebben. luister. Ik ga gewoon even alvast een beetje over mezelf praten. Want dat is de vraag geweest of ik iets over mezelf wilde zeggen. Nou, ik ben acteur. Dit doe ik al heel erg lang. Al 25 jaar dit jaar. Ik ben in 1995 afgestudeerd aan de toneelschool in Amsterdam. En ik wilde acteur worden. En dit is iets heel geks, want ik weet dat het bij jullie 9 van de 10 keer anders is. Ik wilde niet acteur worden omdat ik beroemd wilde worden. Ik wilde acteur worden omdat ik het echt leuk vond. Maar tegenwoordig hoef je ook niet meer te acteren om beroemd te worden. Ik bedoel, als je beroemd wil worden, dan kun je dat ook gewoon doen door op YouTube iets te verzinnen of in je blote kont jezelf te filmen wanneer je de glijbaan afgaat. En dan kun je ook al beroemd worden. Wat ik het leuke vind aan acteren is dat het een vak is. En je kan er alleen maar goed in worden als je het heel veel oefent. Oefenen, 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 oefenen. En daar kun je niet vroeg genoeg mee beginnen. De reden dat ik acteur ben geworden is omdat ik op de lagere school de eindmusical heb gedaan. En toen dacht ik bij mezelf, hier wil ik mijn beroep van gaan maken. Hier wil ik gewoon mijn hele leven mee doorgaan. Zo leuk vond ik het. En wat is er dan leuk aan? Ik vond de spanning leuk. Dus dat je bij jezelf denkt, oh, ik ben zo ongelooflijk zenuwachtig nu. Ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet. En dan loop je op en dan zie je al die mensen en dan begin je te praten. En dan gaat het eigenlijk wel. En voor je het weet, is het klaar. En denk je, oh, ik heb het gedaan. En dat gevoel, die winst over jezelf, dat is iets wat verslavend is. Voor mij in ieder geval wel. Ik ben nog steeds, elke keer als ik op moet, nou niet elke keer, maar wel aan het begin van een productie, en de zaal zit vol. We hebben première. Er zit 1000 man of 500 man of al zijn het er 50 in de zaal. En ik ben altijd nerveus. Bijna overgeven. Pijn in je buik. Alles doet zeer. Alles, je denkt echt, oh, ik kan dit niet. Waarom doe ik dit? Waarom wil ik dit? Nou, en dan het dan wel doen. Die overwinning op jezelf. Dat is het mooie. En dat is eigenlijk best wel lastig dat ik jullie daar nu over moet vertellen. Want het leukste aan acteren is namelijk het doen voor anderen. Want dan krijg je dat gevoel pas. Pas dan durf je jezelf door je grenzen heen te duwen. En denk je, oh, ik vind dit doodeng. Iedereen ziet me nu. Ik wil dit eigenlijk helemaal niet, maar ik doe het toch. En dat gevoel, als je dat eenmaal gevoeld hebt. Zal niet voor iedereen gelden, maar voor heel veel kinderen van jullie wel. Dat gevoel moet je zien vast te houden. En dat is namelijk het allerleukste wat er is. En dat maakt acteren zo ontzettend leuk. Ik ga ondertussen ook even kijken want of dat er nog hele leuke vragen tussen zitten waar ik meteen even op kan reageren. Alles werkt. Fijn. Nou, dat is heel fijn. Daar ben ik heel blij om. Werkt bij mij wel, werkt wel, werkt wel, werkt wel. Hij werkt, hij werkt, hij werkt, hij werkt, hij werkt. Trouwens, nee, weet je wat? Ik ga die vragen straks doen. Dan kan ik het namelijk tegelijk gewoon, dan lees ik ze en dan kan ik daar beter op reageren. Dus je hoeft niet continu te chatten. Ik ga jullie nu proberen uit te leggen wat voor mij de essentie van acteren is. Wat ik het belangrijkste vind aan acteren. En wat eigenlijk iedereen kan. De een is er beter in dan de ander, dat heet talent. Je moet er wel een soort van talent voor hebben. Ik had vroeger bijvoorbeeld eigenlijk nergens. Nou, ik ga nu iets zeggen wat eigenlijk. Ik hoop niet dat er heel veel juffen meekijken. Ik vond school nooit leuk vroeger. Maar ook echt niet leuk.
Ik was eigenlijk nergens goed in. Ik kon eigenlijk helemaal niks. Ik was niet goed in rekenen. Ik was eigenlijk ook helemaal niet goed in schrijven. Dat ben ik nog steeds niet. Ik was helemaal niet goed in. Ik was eigenlijk... En pas toen ik ging acteren, dacht ik bij mezelf, oh, nu kan ik iets. Nu kan ik iets. Dat het leukste daaraan is, dat je jezelf kan verplaatsen in iemand anders. De grootste fout die je kan maken is denken, oké, ik moet nu boos zijn, dus ik ga maar heel erg hard schreeuwen. Dat kan, maar dat vindt eigenlijk niemand leuk om naar te kijken. Dus je kan alles heel groot maken, maar wat het leukste is, kijk, als jullie naar een film gaan of je zit een serie te kijken, als er te groot geacteerd wordt, haken jullie allemaal af. Dat weet ik zeker. Dan denk je, nou, maar dit is niet echt. Dus acteren gaat erom, probeer het zo echt mogelijk te maken. En hoe doe je dat? Stel dat ik nu de minister-president zou moeten spelen, die een persconferentie moet houden over de staat van het land nu. Dus de coronacrisis. En ik moet nu gaan mededelen dat het niet goed gaat. Dat we nog minstens 6 maanden binnen moeten blijven. Dat een hele vervelende boodschap is. Maar het moet wel gebeuren. Als ik dat zou moeten doen, dan ga ik eerst eens nadenken, oké, daar heb je 5 hulpstukken voor. Die heb ik vroeger op school geleerd. Ik heb ze onthouden. Niet iedereen gebruikt ze, maar ik vind ze heel handig. De 5 W's. Wie, wat, waar, wanneer, waarom. Dus, wie ben ik? Ik ben minister-president. Ik moet zo meteen het land gaan toespreken. Iedereen zit te wachten. Iedereen... Nou, het is een ongelofelijke druk. Dus je kan daar niet gaan staan met, hey, hallo, niks aan de hand, lala. Je weet, er zit spanning achter, nogal. Wat ben ik, de minister-president? Ik ben de baas van het land. Ik ben degene naar wie iedereen moet luisteren. Dat geeft ook alweer een enorm gevoel. Wie, wat, waar? Ik ben in een ruimte met allemaal journalisten. Die moet ik allemaal in de gaten houden. Iedereen is even belangrijk. Ik kan niet de ene kant op richten. Ik heb een doventolk achter me staan. Die moet ik af en toe ook de ruimte geven. Ik heb daarnaast nog een andere minister staan. Dat weet ik ook. Dus die moet ik ook... Dus het, heel belangrijk. De ruimte waarin je zit. Niet te hard praten. Probeer het zachte. Als je te hard gaat schreeuwen, dan ziet er niet uit op televisie. Dus dat is ook heel belangrijk. Wie, wat, waar, wanneer. Nou, het is een hele vervelende tijd. Dus je moet dat meenemen. Het is, mensen verwachten er heel veel van. Iedereen kijkt. Het is belangrijk dat jij nu het goede gaat zeggen. En het moet nu. Wie, wat, waar, wanneer, waarom? Omdat het je beroep is. Omdat je het moet doen. Dus je staat daar. En al die dingen samen geeft je een soort gevoel. Waardoor je de boodschap anders brengt dan wanneer je gewoon op een schoolplein staat. Of wanneer je... Dus als je dat allemaal bij elkaar neemt en al die 5 W's stel je bij elkaar op, kom je tot een soort balletje in jezelf waarmee je het goed kan doen. En dat is, niet iedereen zal dit begrijpen en niet iedereen kan dit ook. Maar dat is voor mij de essentie van het acteren. Pas dan kun je het heel echt maken. En wat dan het allerleukste is, als je dit op het toneel moet doen, dat vind ik dan een van de leukste dingen van acteren. Op toneel moet je soms een voorstelling heel vaak spelen, soms wel 100, 150 keer. Misschien nog wel meer, dan musicals 200 keer, 200 plus keer. Om dat elke avond opnieuw te doen en fris te houden voor jezelf is lastig. Dus je kan jezelf opdrachten geven. Je kan jezelf een opdracht geven dat je daar, als ik ben weer de minister-president, ik moet het in een voorstelling doen en ik doe het voor de 150ste keer. Hoe hou ik dat leuk voor mezelf? Door bijvoorbeeld jezelf een opdracht te geven, je hebt buikpijn. Maar je moet die boodschap wel vertellen. En dan, het publiek moet het niet zien. Dat is niet belangrijk. Het is voor jezelf, het geeft je een andere ingang. En dan doe je exact hetzelfde met dezelfde tekst, op dezelfde positie, met dezelfde intentie. Maar je geeft jezelf net even een draai. Waardoor het op die avond weer anders is dan al die dagen daarvoor. En dat maakt het dan voor mij in ieder geval heel erg leuk om te doen. En dat vind ik een van de leuke dingen van acteren. En ja, dat maakt het, vind ik, heel erg leuk. Ik ben volgens mij weg, of niet? Ik ben vastgelopen. Bij mij beweegt in ieder geval niks meer. Hallo? Ja, daar zijn we weer. Ik was even weg, volgens mij.
Oké. Ik was even weg volgens mij. Nou, hey, en dat is dus is acteren. Ik ga nu gewoon even een paar vragen eens even kijken. Wacht even, waarom heb je gekozen om acteur te worden? Hoe oud was je toen? Nou, ik heb dus, wat ik al zei, op de lagere school, de eindmusical. Ik was toen 11 jaar. Heb ik een aantal dingetjes gedaan met mijn klasgenoten. En dat vond ik zo ontzettend leuk. Dus ik was 11 jaar. Wanneer begon je met acteren? Waar woont u in Amsterdam? In de Spaarnomerbuurt. Nee, toch. Zeg je patat of friet? Dat vind ik een hele goeie. Ik zeg altijd frietje. Maar niet. Altijd. Wat is uw favoriete voetbalclub? Ja, nu gaan er denk ik mensen afhaken. Zeker in het zuiden van het land. Ja, jullie kennen mij waarschijnlijk wel als een van de buurmannen van Ziggo. Dat heeft een reden. Doordat ik nu ook reclame maak voor Ziggo, kan ik namelijk ook af en toe naar mijn favoriete voetbalclub. Dan weet je ongeveer wel wie het is. Welke rol speelde je in de eindmusical? Ja, ik had een rol van een Belg. Ik speelde een Belgische man. En aangezien ik familie heb in België, kon ik het accentje ook wel redelijk goed. Dus dat vond ik heel erg leuk. En dat vond iedereen heel erg bijzonder dat ik dat kon. En dat maakte het zo ontzettend leuk om te doen. Vind je het leuk om BN'er te zijn? Kijk, en dat vind ik wel een hele goede vraag. Wie stelde die? Anoniem. Dankjewel, Anoniem. Vind je het leuk om BN'er te zijn? Ja en nee. Ik weet dat jullie allemaal denken, ik wil beroemd worden. Daarom moet ik... Beroemd zijn is af en toe helemaal niet zo leuk. Het is helemaal niet leuk dat als je gewoon door de winkel loopt en je hebt eigenlijk helemaal geen zin in aandacht, dat mensen je aan zitten te staren met hun mond open. Of dat mensen naar je toe komen, hey, waar moet ik jou van kennen? Dat kan soms heel erg vervelend zijn. Het is ook helemaal niet zo dat ik daar vrolijk van word. Of dat ik denk, oh, daarom heb ik het allemaal gedaan. Dat is niet de reden waarom ik ben gaan acteren. En het heeft ook voordelen. Het heeft absoluut voordelen. Ik bedoel, ik krijg ook wel, omdat ik een soort van BN'er ben, ook wel dingen gedaan die andere mensen niet voor elkaar krijgen. Dus het heeft voordelen, maar het is niet altijd even leuk. Dat moet ik er toch wel even heel eerlijk bij zeggen. Jij doet toch Ziggo? Ja, dat zei ik net. Hoe oud bent u? Ik ben 50. Wat is je leukste rol? Leukste rol die ik ooit gedaan heb, en dat is eigenlijk meer door de omstandigheden eromheen, was dat ik heb een film gedraaid in Zuid-Afrika. Hoe duur was de suiker? Dat ging over de slavernij. En in Hoe duur was de suiker, dat werd opgenomen in Zuid-Afrika, in Kaapstad. En daar heb ik toen 2,5 maand heb ik daar mogen verblijven. En dat vond ik wel het allerleukste wat ik ooit heb gedaan. Nee. Ja, dat was wel... En trouwens, een van de voordelen om even terug te komen op die vraag, vind ik het leuk om BN'er te zijn. Ik mocht meedoen aan Expeditie Robinson, 6 jaar geleden. Dus dat is dan weer heel erg leuk van het BN'er zijn. Dus dat moet ik er nou wel even bij zeggen. Het vervelende daarvan wel was... En dat kunnen jullie misschien wel heel erg goed aanvoelen nu. Is dat ik daardoor de eindmusical van mijn andere zoon, hij moet nog, maar ik heb er nog één, heb moeten missen. En dat vond ik echt heel erg. Dus dat moet ik er dan toch wel even bij zeggen. Wil je de groeten doen aan groep 6 en 7 van het palet uit Alfa aan de Rijn? Je weet toch. Boom, daar ben je. Ik kan niemand zien, dus mensen die vragen, kun je me zien? Nee. Hoe was het om de gigantreclame te spelen? Die heb ik niet gespeeld. Gigant niet. Ik heb wel Kuppensoep ooit een keer gedaan, heel erg lang geleden, maar niet de gigant. Ik sta soms ook in het theater. Nou, dan hoop ik dat het op het podium is. Als dat zo is, hartstikke goed van je. En blijf het doen, want het is ontzettend leuk. In hoeveel films heeft u gespeeld? Als ik mezelf op IMDb google nu, of opzoek, dat is zo'n site waarin alle acteurs van de wereld staan met wat ze allemaal gedaan hebben, dan heb ik er nu meer dan 100 gedaan. Dus series en films. Dus dat is best veel. Heeft u ook wel eens een rol gehad wat u niet leuk vond? Och, zo vaak. Jezus, wat vond ik nou echt niet leuk om te doen? Daar moet ik even goed over nadenken hoor. Ja, ik heb wel eens een best wel iets wat kleinere rol gehad in een voorstelling die ik 246 keer moest spelen. Dat vond ik echt niet meer leuk op een gegeven moment. Dat je dan in de coulissen staat te wachten tot je eindelijk weer op mag. En dat je echt bij jezelf denkt, had ik maar wat anders geleerd. Dus ja, hoe lang speel je al toneel? Nou, dit jaar 25 jaar. Jee, feestje.
wat is het leukste, heb ik net al gezegd. Wat voor beroep wou je doen als kind? Nou ja, dat had ik dus geen idee van tot ik de eindmusical deed. Dus voor alle groepen 7 van jullie. Ik hoop voor jullie dat het volgend jaar doorgaat. Ik weet dat er ook groepen 8 bij zitten. Wat ongelooflijk stom dat het niet doorgaat dit jaar bij jullie. Dat vind ik echt, ik vind dat heel erg. Dat is voor mij in ieder geval, zou dat heel erg geweest zijn. Dan had ik nu iets anders gedaan. Wat was je favoriete vak op school? Ja, gym denk ik. Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ik had niet echt een favoriet vak eigenlijk. Wat is jouw favoriete vak, Oscar? Ook gym. Ook gym? Oké, okay, nou, gym is het dus dan. Ja, oké. Okay. Wat is je leukste scène? De leukste scène? Nou, ik kan je wel de meest vervelende scène vertellen ooit een keer. Is dat ik heb vroeger in een serie gespeeld, All Stars. Die serie komt binnenkort trouwens, wordt weer opnieuw uitgebracht, dat jullie dat weten. Alleen dan met de kinderen van de acteur. Nee, lang verhaal kort, er komt weer een nieuwe All Stars. Maar vroeger was het een hele populaire serie. En daar speelde ik Johnny. Dat was een Amsterdammer met een hele grote bek. En elke dag een ander vriendinnetje. En heel vaak begon de scène dat ik in bed lag met een andere vrouw. En dan nam ik de telefoon op en dan zei ik, we moeten weer voetballen. Nou, dat. En heel vaak had ik dan ook geen kleren aan. Een van mijn allereerste draaidagen voor All Stars was dat ik alle scènes met alle bedscènes in één dag moest draaien. Dus ik heb de hele dag in mijn blote pielemuis daar over die set moeten lopen met allemaal andere meiden. En een van die meiden was de barvrouw van mijn favoriete café op dat moment. En dat wist ik niet. Dus dat was heel gênant. Om dan die eerste draaidag met je blote pielemuis in bed te liggen met de barvrouw van je favoriete café. Nou, dus soms is acteren ook niet leuk. Vind je pasta lekker? Wat een fantastische vraag. Ja, ik vind pasta heel lekker. Laurie, wat wou je vroeger worden in plaats van acteur? Nou, niks eigenlijk. Laure, sorry. Nee, ik heb eigenlijk nooit een alternatief gehad. Dat is, ja, barman. Dat vond ik ook altijd heel leuk. Kunt u mij zien? Nee, ik kan niemand zien. De leukste film heb ik net gezegd. Wat vond je... Hoe vond je het om in White Star te spelen? Kijk, dat is leuk. Dat is niet zo heel lang geleden. Ja, ik had eigenlijk niks met paarden. En ik moet je eerlijk zeggen dat ik door die film nu wel erachter ben gekomen dat paarden eigenlijk heel erg leuke dieren zijn. En vooral heel groot. En heel eng. Hou ik van paarden? Vraag dan anoniem meteen erachteraan. Nee. Houden niet, maar ik vind ze wel heel leuk. En op een gegeven moment had ik ook wel een beetje door hoe ze werkten. Dus dan wordt het dan een stuk makkelijker om te acteren met die enorme beesten. Dus dat, ik begin paarden wel te waarderen. De leerlingen van de burgemeester, de vluchtschool in Amsterdam, zijn er anoniem ook bij. Nou, wat ontzettend fijn. Hallo allemaal. We hebben nu 815 mensen. Nou, dat is gezellig. Wat is je lievelingssport? Om te doen op dit moment gewoon sportschool. Want ik ben niet goed genoeg om te gaan voetballen of hockey of wat dan ook. Maar om te kijken, absoluut voetbal. En Formule 1 vind ik ook wel heel erg leuk geworden tegenwoordig. Coole snor. Oh ja. Ja, dat lijkt alsof ik een snor heb, maar dat is meer de lichtval. Sorry. Zit je kaas te eten bij een optreden? Ja, right. Hoe ben je? Wat vind je een acteur in het gewone? Welke film speel je? Oh ja, trouwens, dat is wel een hele goeie. Mochten jullie nog iets willen zien. Het laatste wat ik gedaan heb, en dat is voor jullie trouwens best wel leuk volgens mij. Het laatste wat ik gedaan heb heet Oorlogsverhalen. En dat is te zien via de site van Zep. Zep Live of Zep. Punt, weet ik veel. Okay. Gewoon Zep. Oorlogsverhalen en dan moet je even opzoeken. Dan, er is een nieuwe serie gemaakt om jullie te laten zien hoe het was om in de Tweede Wereldoorlog te leven. Nou, hoe kun je tegenwoordig het beste laten zien hoe iets is? Door te vloggen. Ja, maar ze hadden nog geen telefoon in de Tweede Wereldoorlog. Nee, dat weten we. Maar wat we nu gaan proberen, wat de makers van deze serie bedacht hadden, is dat we aan jullie laten zien, door middel van iemand die vlogt, hoe het leven was tijdens de Tweede Wereldoorlog in Den Haag als 12-jarige. 14-jarig is volgens mij, maar goed. Dit kun je gewoon elke dag kijken. Dus hij plaatst elke dag een nieuwe vlog volgens mij op de site. En dat is, het is ontzettend leuk om te doen, vond ik dat. Ik vond het ook heel erg mooi gemaakt trouwens.
Dus dat kun je liever vanaf vandaag, weet ik veel, dat staat gewoon op de site, dus dat kun je kijken. Er komen vaak veel mensen langs bij uw kinderen als ze naar de winkel gaan. Huh? Nee. Nee, dat denk ik niet. Welke film speel jij? Daar zou ik zeggen, kijk even op IMDb. Er staat er vast wel eentje tussen die je ooit gezien hebt. Of waarvan je denkt, dat was hij. Ja, ik heb gespeeld in de Brief voor de Koning als de Rode Ruiter. Nee, niet de Rode Ruiter. Ik was daar... wie was ik ook alweer? Hoe heet die nou? Ik speelde inderdaad in de Brief voor de Koning. Dat is zeker waar. Jaro was ik. Dat was hem. U hebt toch ook in Pijnstillers gespeeld? Klopt, dat was ik. In welke films? Nou, die dus. Heb je al een keer een film gespeeld? Even zien, een grapje. Er zijn niet zo heel veel. Oud was je toen je begon met acteren? Nou, 11. En daarna heb ik dus toneelschool gedaan. Dat kan ik iedereen aanraden als je echt wil gaan acteren. Als je het serieus neemt en je hoort van iedereen, je hebt talent, hier moet je wat mee doen. Ga auditie doen. Allereerst ga heel erg veel spelen. Ik hoorde vanochtend mijn collega Frank Lammers het al schreeuwen door tijdens dezezelfde les. Trek aan het jasje van je juf of je meester en ga acteren. Toneelles op school. Echt heel erg goed, ook voor het groepsgevoel. Als de klas, voor de onderlinge verhouding in de klas is het hartstikke goed. Ga acteren. Lekker toneel spelen. 1 uur per week, minstens. Niet alleen maar tijdens de musical aan het einde. Veel eerder al. Wat vind ik leuker, filmen of theatervoorstellingen? Ja, er staat eigenlijk, wat vind je leuker, reclame of theatervoorstellingen? Ik doe iets meer dan alleen reclame, hè? Dus laten we dat maar filmen maken. Ik vind ze allebei even leuk, maar wat ik aan het begin al zei, wat het allerleukste is, is die spanning. En die spanning voel je eigenlijk alleen maar als je in het theater speelt. Want voor filmen, als je het fout doet, kun je het overdoen. En er zijn 10 man staan er voor je. Maar die zijn allemaal met hun eigen ding bezig. Eentje staat met een hengel, andere met een camera. Dus die hebben geen aandacht voor echt wat jij doet, alleen de regisseur. Theater is een ander verhaal. Daar zitten gewoon honderden mensen te kijken naar jou en doe het maar. Nou, dat gevoel, dat heb je alleen in theater. Dus eigenlijk vind ik, als ik heel eerlijk moet zijn, misschien theater toch net wel iets leuker, denk ik. Ik weet het bijna wel zeker. Ik vind theater echt wel leuk. Punt. Ik sta met musical lessen in het theater. Goed zo, Floortje. Hou vol. Want het is hartstikke leuk. Zeker met zingen erbij. En als je ook nog een beetje kan dansen, is het helemaal lekker. Dat kan ik dus niet. Dus dat is heel fijn als je dat doet. Het hapert heel erg. Dat is, ik hoop niet dat aan mij ligt. Want ik ben de man van Ziggo. Hè? Dus dat zou heel vervelend zijn. Wat vind ik het moeilijkste aan acteren? Het moeilijkste aan acteren. Hoe lang heb ik eigenlijk nog? Zit ik net te bekijken. Lang. 7 minuten. Oh. Oké. Ik moet een beetje gaan afronden bijna al, ja. Hoi. Wat vind je het leukste of het moeilijkste aan acteren? Het moeilijkste is om het zo echt mogelijk te maken. Dat vind ik af en toe heel moeilijk. Dus, om op het moment dat ik verdrietig ben, om dan ook echt verdrietig te zijn. In plaats van verdrietig te spelen. Want dat zie je als kijker. Je, op het moment, nou ja goed, dus dat vind ik het moeilijkste eigenlijk. Hoe oud bent u? Hoi, hoi, hoi. 50 ben ik jongens. Vind je zo'n toneel ook leuk? Oscar, vind je toneel ook leuk? Ja. Volgend jaar heeft hij zijn eindmusical, dus dan gaan we het echt zien. Misschien, ja. Even kijken, hoe goed vindt u... Hoe goed vindt u uzelf op een schaal van 1 tot 10? Wauw, dat vind ik een hele lastige. Zou ik mezelf een 7,5 geven? 8 misschien? Een 8? Ik denk dat ik een 8 ben. Maar ik kan altijd nog beter. Dat is, dus ik ben nog langer niet klaar, eigenlijk, voor mijn gevoel. Maar Geriano, is er een rol die je nog wil zijn? Is er nog een rol die ik zou willen spelen nu? Jeetje, ja joh. Er zijn nog zoveel rollen die ik zou willen spelen. Ik zou wel eens een hele...
moeilijke rol willen spelen. Die waardoor ik echt, bijvoorbeeld dat ik, jeetje, nou, iemand die zo'n groot, die zoveel problemen heeft die ik zelf niet ken, dat ik gewoon heel erg diep moet graven om dat te bereiken. Dat lijkt me hartstikke leuk, om echt een hele moeilijke rol te spelen. Voor mij geestelijk moeilijk, dus ja. Ja. Heeft u ook wel eens blunders op televisie? Jos, zo vaak. Ik heb zo vaak blunders gehad. Verkeerde teksten, verkeerde situaties, alles. Er zijn heel veel bloopers. Maar er is volgens mij ook een blooperband bijvoorbeeld van All Stars. Die moet je maar eens opzoeken. Dat is echt, daar hebben we ontzettend veel bloopers gehad. Waarom buikpijn? Ja, dat is inderdaad een goeie. Toen ze mij vroegen om dit te gaan doen, toen zeiden ze, wat ga je doen? Toen zei ik, nou ja, ik ga iets vertellen over acteren. En daar hebben ze van gemaakt, hij gaat laten zien hoe buikpijn werkt. Nou, dat wil ik jullie wel laten zien. Eigenlijk, het hele verhaal wat ik nu heb gehouden, kan ik eigenlijk samenvatten in laten zien hoe ik denk dat je het beste buikpijn kan spelen. Het slechtste is dus als je meteen begint met... Want dan denkt iedereen, man, bel een ambulance en dan is het wel heel snel klaar. Of het is niet geloofwaardig. Maar het leukste is dus om inderdaad de buikpijn zo te spelen, dat hij er wel is. Maar dat je er gewoon eigenlijk doorheen gaat. En dat iedereen denkt, wat heeft hij nou? Ja. Dus deze. Dus dat je elke keer, nou oké. Dus dat, ja, dat is, je kan het op heel veel verschillende manieren doen, maar dit vind ik over het algemeen altijd de fijnste. Oh, sorry. Ja. Oké. Je bent er nog, ik ben er nog, tuurlijk ben ik er nog. Nee hoor, ja, nee, nee, hoe laat is het nu om precies te zijn? Ik moet de opdracht nog geven. Ja, dat moet ik ook nog doen, maar hoe laat is het nu? Nog 3 minuten. Nog 3 minuten? 3 minuten! Oké, beste mensen, dan ga ik afronden. Er is mij ook nog gevraagd of ik jullie een soort van huiswerk zou willen geven. Nou, weet je wat ik heel erg graag zou willen zien van jullie allemaal? En dan even meenemen wat ik net allemaal tegen jullie verteld heb. Dus ik wil dat jullie een filmpje maken waarin je op je boost of op je blijst. Ja, op je boost of op je blijst zegt, ik ben klaar met deze corona, ik wil weer naar school. Maar let op, boos is dus niet alleen maar schreeuwen. Boos zit echt in het, je moet echt denken aan dat je beste vriend jou heeft gedist in zijn vlog en hij heeft 3 miljoen followers. Dat. Boos, boos. En dan niet schreeuwen, maar echt uit je buik. Ik ben klaar met deze corona. Ik wil weer naar school. Die. Als je dat zou willen opnemen, zo goed mogelijk, en zou willen sturen naar online at, leg dan, dan moet ik even opzoeken hoor. Ja, jullie kunnen het sturen naar info@onlinegastles.nl. Nogmaals, info@onlinegastles.nl. Online gastles aan elkaar. Als je dat dan even met hashtag Meester Kees doet en hashtag online gastles, dan gaan wij er iets leuks mee doen en dan kan ik ze zien en dan kan ik het beoordelen of dan weet ik veel, daar gaan we dan wat mee doen. Dat vind ik leuk om dat te zien in ieder geval. Ik hoop dat jullie dit ook allemaal heel erg leuk vonden, jongens. Ik vond het in ieder geval heel erg gezellig. Het half uur is echt voorbij gesprongen werkelijk. Ik wist niet dat het zo snel zou gaan. We zijn nog met 750, dus bijna iedereen heeft het volgehouden. Wat ontzettend gezellig. Ik hoop jullie nog eens een keer te zien in het theater. Dus laten we alsjeblieft hopen dat die corona snel voorbij is, zodat de theaters weer open kunnen. En alsjeblieft, ga dan ook naar het theater, want er zijn ongelooflijk veel mooie jeugdvoorstellingen die door het hele land heen reizen. Dus alsjeblieft, ga naar het theater, want het is zo ontzettend. En het is goed voor je geest ook, het verruimt je daar. Het is het leukste vak van de wereld, dat is het eigenlijk. En het is ook hartstikke leuk om naar te kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik wel. Doe eens Vlaams praten. Allee, nee, dat ga ik nou niet doen. Nee. Is uw internet wifi slecht, Charlie? Nee, nee, het ligt aan jou. Nou, trouwens, hangt er vanaf wat je... Nee. Hey jongens, ik vond het hartstikke gezellig. We gaan elkaar anders spreken. Bedankt voor alles. Daag.